Heer Kok? Wat is het? Wij hadden gehoord dat u enkele goede krachten zocht. U zou kunnen helpen. Ha! Dat dachten jullie dus. Hè? Dat iedereen zomaar hier in mijn keuken terecht kan. Dacht jij dat soms? Nee, maar we hadden gehoord dat u mensen nodig had. Ik zoek geen mensen. Knechten heb ik nodig. Kerels die roeren kunnen. Vaklieden. Die mijn geniale geuren en streelsels voor het feestmaal niet bederven. Kortom. Kerels die meer voor hete vuren hebben gestaan. Hebben jullie dat? Ja, zeker. Dan zal ik eens proeven wat voor vlees ik in de kuip heb. Jij. Wat zijn lappen van de haas? Je neemt een haas. Zo'n langorige springen zeker, hè? Ja, precies. Ja, jij bent het haasje. Weg, jij. Jij. Tot wanneer kun je noedels zaaien? Tot november. Tot november. Tot ziens. Jij. Hoe lang moet je slaap pakken? 2 uur. 2 uur. Halve garen, scheer je weg! Jij. Wat is klareit? Klareit? Dat is wijn. Aangemaakt met kaneel, witte gember, karmadon, kruidnagelen, welriekende hars en lavendel. De kruiden worden fijn gestampt en met suiker in een zak gedaan. Je hangt die zak in oude wijn en klaar is je klaarheid. Dat is het enige juiste recept. Waar heb jij zo'n dure klaarheid leren maken? In de gaarkeuken van het armenhuis. Aangenomen! Aangenomen! Heer, aan beslag, mannen! Aan beslag! Denk je dat je leuk bent? Is dit voor Wolters verjaardag? Ja, precies. Maak het niet zien. Op mijn kamer. Balen, roeren, balen, roeren. Opschiet dat je even op de helft. Balen, roeren, balen, roeren. Dat jammerlijke kerelsvolkje. Te lui om 24 uur van de dag te werken. Balen, roeren, balen. Dit is voor Wolters verjaardag. Maar ik trek het aan. Hoe vind je het? Wat heb je dan voor Wolters gekocht? Ik vraag je wat. Dit heb ik voor Wolters. Mooi. Kettingjes. Het gaat niet om de kettingjes. Het gaat om wat er aan hangt. Dit is jaspis. Agaat. Dat is een slangentand. Nou, zal Lotte blij mee zijn. Het zijn wonderstenen. Als je ze boven het eten houdt, wordt elk soort vergif onschadelijk gemaakt. Wolter zal nooit meer vergiftigd kunnen worden. Ik loop de gangen na en jij leest ze op. Eerst soep, groentesoep. Groentesoep. Prima, prima. Brood. Schoonbrood, roffioenen, mastelijn, mik en bollen. Vis. Lamprei, prik, kolfoog, gulekijn, heekt en slijpaal.
Klop. Koeken. Vadden, bergnetten en knapkoeken. Klop. Vlees. Hamel, ever, os, hert, ekelvarken. En toen? Suiker, erwten, zoete melkse pap. Kaas. Kantert, Zampaanse, Corduaanse en kaas van Brie. En de wijn. Château Veuf de la Papesse. Afblijven. Neem een voorbeeld aan mij. Sindelaar, ik dank je voor deze prachtige Oosterse vogel. En ik dank u allen nogmaals voor deze geschenken. Kok! Hier. Het maal. De soep! Er kan niemand meer vergiftigd worden. Gelukkig, we zijn gered. Net op tijd. Floris, je hebt mijn leven gered. Hoe kwam je op het idee? Een van de koksmaats heeft me die raad gegeven. Die met die zwarte baard. Aardige man. Ja, lach maar. Maar mijn tijd komt ook nog. Zit er vlees in die soep? Zeker, heer. Geef mij mijn noot. Ah, een nieuwe wambuis. Jammer. Geeft niks. Het warm water is er zo uit. Ik ga wel even in de keuken. Begin maar vast, ik ben zo terug.
Wakker worden. Wakker worden. Oh, was een slaap. Ja, alles wat warm water voor je vloers. Slaapkoper. Hé, hey, mijn soep. Oh. Ja. Heel goed. Heer Van Rossum. Ja? En? Het is gelukt. Ik heb in de keuken gewerkt. Nog een paar uur en ze slapen als marmotten. Mooi. Wanneer kunnen we Ollenstein nemen? Wanneer we willen. Morgen vroeg? Dat gaat niet. Het Vendel soldaten wat ik heb zit hier. Ze kunnen onmogelijk zo snel daar zijn. Wanneer dan wel? Zo vroegst, morgen op het eind van de dag. Wat denk je? Slapen ze dan nog op Ollenstein? Nog vaster zelfs. Mooi. Jij gaat vast vooruit. Je neemt 5 man mee. En je wacht tot ik er aankom met de hoofdmacht. Jawel, heer Van Rossum. Die soep gegeten. Maar we blijven hier. De koksmaat. Spion. Waarschuw Wolter. Ik ga naar de keuken. Keuken? Wolter? Heer Wolter. Sindela. Sindela. Heer Wolter is vergiftigd. Allemaal? Ze zijn niet vergiftigd. Ze zijn verdoofd. Waarom ben je er niet? We hebben niet van de soep gegeten. Die koksmaat. Het zijn wonderstenen. We moeten een tegengif zien te vinden. Weer niks. We kunnen nog 1 ding proberen. Dat is onze laatste kans. Wat is dat? Ik ken het tegengif. De alraan. Het leek wel of die gil uit die fles kwam. De alraan is een toverkruid.
wakker worden! Slecht jaar. Water! Water! Wie heeft het lef mij water te geven? Er zat vergif in de soep. Iedereen op Oldenstein is verdoofd. Het tegengif moet uit de Alruin bereid worden. Waar vinden we die? Alruin. Dan moet hij bij magister Roger zijn. Waar woont hij? In de Elpenbenen Toren. Wat doen we? We breken door. Hier staat de weg op. Maar wees u voorzichtig, Roges is een onderdaan van Gelre en je kunt niet weten of hij helpen wil of... Past u op voor de bloemen. Bent u magister Roges? Ik heb geen wapen, heren. Neemt u mij niet kwalijk? Wij zoeken het kruid dat onze vrienden kan genezen. Genezen? Waarvan? Vergif. Het is een lang verhaal. Komt u mee naar boven. De hertog van Gelre heeft vijanden, maar Roges niet. Van Rossum kan het kasteel zonder moeite innemen. Dat is misschien intussen al gebeurd. We moeten zo snel mogelijk terug. U moet ons helpen. Ik heb de kruiden te lief om ze te misbruiken.
Ik zal u helpen. Wat is het tegengif dat u nodig hebt? Het sap van de alruin. De alruin? Weet u dat zeker? Ik vergis me niet. Vergissen is menselijk. Mijn instrumenten vergissen zich nooit. Heer Fleuris, wat gebeurt er als uw vrienden het sap drinken? Dan worden ze wakker en vechten door tegen Van Rossum. Maar u weet toch dat oorlog doden en gewonden met zich meebrengt? Ik hou niet van doden en gewonden. Maar Karel van Gelre is soldaat, een vechter, een tiran. Karel van Gelre is een tiran. Hij gaat als een storm over het land. Maar kijk naar de bloemen. Ze buigen in de wind. Maar daarna komen ze weer overeind. Wilt u ons helpen, ja of nee? Nee, ik help u niet. Waarom niet? Dat heb ik u al gezegd. Ik weiger mee te helpen de oorlog voort te zetten. U liegt. U bent bang. Daarom wilt u ons niet helpen. Ik heb geen vrees voor de heer van Gelre. En nog minder voor zijn soldaten. U bent bang voor de alruin. En ik weet waarom. Hier. De alruin is een toverwortel die in het holle van de nacht getrokken dient te worden bij volle maan. Zo niet, dan stoot hij een gil uit die ongeneeslijk krankzinnig maakt. Ongeneeslijk krankzinnig. Beseft u wat dat betekent? U bent een geleerde. Gelooft u dat? Luister naar mijn raad. Wacht met het plukken van de alruin tot volle maan. Wanneer is dat? Over 3 dagen. Dat is te laat. We moeten de alruin nu plukken, meteen. Dat kan niet. U zult uw verstand verliezen. Dat kan me niet schelen. Het gaat om onze vrienden. Begrijpt u? Waar groeit die plant? Op de oude Galgenheuvel. U bent er langs gekomen. Dank u. Het gaat u goed. De dwazen. Hun lot zal verschrikkelijk zijn. Groeide alruin, aan de voet van de galg. Ik herinner me die gil nog, toen we het gif onderzochten. Als Rogers gelijk krijgt, zijn we goed krankzinnig. We moeten opschieten. Ik ga alleen. Sta me toe uw hand te kussen.
Flores! De Alruin. Ik dacht even dat je echt gek was. Kom nou. En die kreet dan? Die maakte ik toen ik zag dat ze te pakken hadden. Daar zijn ze. De paardmannen. Jullie zijn voor niks naar Rogus gegaan. Die lui van Oldenstein. Die lui van Oldenstein. Ze hebben ons vastgebonden. Er zit een dennenappel onder het zadel. Daarom bleven die paarden lopen. Au. Ik had u eerst helemaal niet herkend. Dit zijn de Alruinen. Maak ze klaar voor ons recept. Als iedereen van dit sap drinkt, dan zijn ze over een uur allemaal wakker. Wie is dat? Achter die deur. Soldaten van Gelre, gered, ik ben gered. Nou kan ik mijn wreek op die beul. Slavendrijver worsten maken. Fietsen, vet en beul. Laat me los. Wat is er gebeurd? Heeft hij gemarteld? Veel erger nog, dat zwijn. Dat vette zwijn. Ik zal hem kraken. Zeg ook, wat heb je met hem gedaan? Och, hij was er toch. En toen heb ik hem in zijn eentje de hele vaat van het diner laten afwassen en oppoetsen, heer Floris. Floris? Zijn jullie geen Gelderse soldaten? Nee, mannetje. En jij blijft nog een poosje hier. Kijk, ga dit maar eens even schrappen en spoelen. Schrappen, spoelen, schrappen, spoelen, schrappen, spoelen, schrappen, spoelen, schrappen.